heeft het niet gehaald. Maar zijn inzet was ook niet zozeer om die tocht te halen, maar om alles te geven. Zodat iedereen alles zou geven om kankeronderzoek zoveel mogelijk te maken. Dus iedereen die genoten heeft van de dagen die achter ons liggen en naar zijn prestatie gekeken hebben. Niet het duimpje van Facebook omhoog, van een likeje, maar doe geld in de pot voor kankeronderzoek. Het belangrijkste is even vertellen hoe het met Maarten gaat. Want ik weet dat mensen zich ongerust maken. En ik wil alleen maar zeggen, dat is niet nodig. Maarten heeft 167 kilometer gezwommen. 167 kilometer. Maarten zou hier bijna zijn. Hij zou hier zijn 11e stempel halen. 11e stempel. En hier zouden we heel hard gaan juichen en heel hard Maarten roepen. Wat ik jullie wil vragen is nu zo hard Maarten roepen, een paar keer dat hij het in Leeuwarden gewoon hoort. Er zijn verschillende checks die we gaan overhandigen. Omdat er heel veel mensen heel hard hebben gewerkt. Wij gaan naar het keerpunt van Dokkum om geld te verzamelen voor het goede doel. En jullie met Maarten op de foto? Ja, tuurlijk! De zwemtocht van Maarten van der Weijden betekent ontzettend veel voor mij. Want door onderzoek sta ik hier nog vandaag. En daarom hoop ik dat er nog veel meer onderzoek gedaan kan worden. Ik ben 1 keer in 2016 ziek geworden. Toen heb ik een jaar behandelingen gehad. En toen ben ik 2 jaar lang schoon geweest. En in oktober dit jaar is helaas de tumor bij mij teruggekomen. Dus daar heb ik allerlei behandelingen voor gehad. Tot en met mei. En toen zagen we niks meer op de tumor. Is mijn botje eruit gehaald waar de tumor in zat. Dus op dit moment zit er geen tumor in mijn lichaam. En daar ben ik zo ontzettend dankbaar voor. Je hebt ook een hele bijzondere ketting bij je. Ja, dit is mijn kralenketting. En de kralenketting staat voor iedere behandeling in het ziekenhuis die ik heb ondergaan, zodat je het wat beeldender maakt. De chemokraal. Dus dit is mijn verhaal. Dat is de chemokraal. Daaronder is met spoed naar het ziekenhuis met de ambulance. En al deze roze kralen zijn bijvoorbeeld bestralingskralen. Maar de allerbelangrijkste is natuurlijk het bloemetje. Dat staat dat je behandeling hebt ondergaan, dat er geen tumor meer in je lichaam zit. Die leegte in mijn ogen, energie is uit mij gezogen. Kijk me aan, kijk niet weg, kijk en zie mijn gevecht. Steek je hand uit naar de mijne, pak een beetje beide. Ik ben een vechtersbaas, mij krijg je echt niet kwijt. Zo vechten voor wat ik waard ben. Ik ben een vechtersbaas.